Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door benjijeenmodel.nl. Dus ik ben heel erg benieuwd naar het resultaat. Het is warmer. Oh, nu kom maar in. En ik maak er al een potje van. I never worked a day in my life. I just lay back and let the big beat lead me. I never worked a day in my life. I just lay back and let the big beat lead me. I just lay back and let the big beat lead me. I just lay back and let the big beat lead me. I just lay back and let the big beat lead me. I just lay back and let the big beat lead me. I just lay back and let the big beat lead me. I just lay back and let the big beat lead me. Welkom bij wederom een aflevering van Clip en Klaar. Ik sta hier in het mooie Zomeren in Noord-Brabant, in de Kanaalstraat voor snoepwinkel Rijntjes. Maar we vertrekken later ook nog naar Wijk in Aalburg om mijn nieuwe videoclip Dansen op je bruiloft te maken. Maar waarom ben ik nou in Zomeren? Zoals je waarschijnlijk wel weet roep ik wekelijks mensen op om lid te worden van mijn Hives, erikdikke.hives.nl. En nou is het zo dat Doris van deze snoepwinkel ook vriend bij mij geworden is. En hij stuurde me een mailtje met een nogal triest verhaal. En dat verhaal wilde ik jullie toch niet onthouden, daarom kom even mee naar binnen en maak even kennis met Doris. Ik ben Doris Rijntjes van Snoepwinkel Rijntjes uit Zomeren, uit Kanaalstraat. Ja, nou, een droom van mij is altijd geweest om hier als snoepwinkel te beginnen. En nou, ik ben begonnen samen met mijn vrouw. En die is inmiddels overleden. En ik wil toch de snoepwinkel door laten zetten. Ja, het moet dus drie keer zo druk worden, wil ik al mijn rekeningen kan betalen. Want als je geen kinderen hebt, dan krijg je ook geen weduweuitkering, krijg je helemaal niks. Ja, ik heb dan ook een specialiteit en dat is een snoeptaart te maken. Nou, dat is voor iedereen wat wil, voor verjaardagen, bruiloften, alle feestjes en partijen, maakt dat niet uit. Elke vorm, soort, maat, grote, klein, dik, dun, maakt dat niet uit. Ze kan er allemaal gemaakt worden. Alles van de EK heb ik ook in de winkel. En heb ik het niet in de winkel, kan ik alles nog bestellen. Net wil ik even gaan kijken welke snoep ik allemaal ga aanschaffen. Kunnen jullie ondertussen even kijken naar de making-of van Dansen op je bruiloft. I never worked a day in my life. Ik ben Eduard Bunk. Brenda Bunk. Ja, hoe zijn wij hier verzeld geraakt? Erik heeft ons gevraagd via de Hives. Die had onze trouwfoto's gezien en had mensen nodig voor een clip. En daar hebben we op gereageerd en het leek ons wel leuk om mee te doen. Ik ben Lucien Martin. Ik ben hier vandaag om mee te werken aan de nieuwe single van Erik Diekep. En ik mag de partij op de vleugel vertolken. Ik zit zelf ook in de muziek. Ik ben bezig op dit moment met een single. Die is al opgenomen, die gaan we uitbrengen. En uiteraard moet daar ook een clip bij. En ja, misschien dat Erik dan ook iets voor mij kan betekenen. Wij zijn al 15 jaar bij elkaar. We hebben twee kindjes en zijn sinds vorig jaar juni getrouwd. Dit is de jurk waar ik in getrouwd ben. Ik ben huismoeder en daarbij werk ik anderhalve dag in een dameskledingzaak. Mijn naam is Bert van Liemt. Chantal. Ik ben hier vandaag voor de opname van de clip van Erik Diekep. Mijn naam is Chantal. Ik ben hier terechtgekomen via een bekende van me die mij heeft gevraagd of ik deze rol wilde vervullen. En het leek me erg leuk om een keer mee te kijken hoe het nou achter het scherm gaat. Ik ben pianist in het dagelijks leven. Ik ben ook zanger, pianist. Ik geef les. Ik heb een lespraktijk. Ik heb aan het conservatorium piano gestudeerd. Dus ik ben pianist. Ja, hartstikke leuk. Het voelde zo onhandig, zo klunzig. Ik kwam het over. Maar dat was mijn rol eigenlijk, ja, van de oude vriend van het bruidje. Wat ze de clip en klaar kijken zeker van mij moeten weten is dat ze binnenkort op www.eduardbunk.nl kunnen kijken. Dat is mijn website, is bijna helemaal klaar, is nog een beetje mijn gang. En ja, dat ze mijn clip straks kunnen downloaden en uiteraard het nummertje. Nee, ik vind het zeker niet te min, want luister, sowieso is het leuk om met Erik te mogen werken en met jullie, zo'n geweldig team, vind ik sowieso leuk. Kijk, ik ben natuurlijk ook pianist. Maar ik zei, kan mijn gebroken hart niet lijmen, dus dans ik tegen beter weten in. Dat stukje dans jij met Bert en jij danst met je bruidegom, maar gewoon schuiven. En dat moet gewoon even gebeuren, laten we even één keer proberen. Ik zet hem gewoon aan, dan testen we het even één keer. Want ik heb zelf ook nog niet echt een idee hoe dat er dan uitziet. Nee, ik doe niks anders. Ik ben fulltime met de muziek bezig, inderdaad. Ik schrijf ook muziek.
Ik ook voor zangers en zangeressen, met name Nederlandstalige muziek. Dus ik ben een componist, tekstdichter. Ik schrijf ook voor mezelf. Ik ben wekelijks aan het optreden in het land als feestzanger, ook als pianist, dus in mijn pakkie. Dat ook, maar ook de andere keer in mijn spijkerbroek en een shirtje ergens zingend op de bar. Ja, dus op zich is die setting om het allemaal mee te maken is wel heel erg grappig om dat van dichtbij te zien. En ik ben heel erg benieuwd hoe het zo meteen eruit ziet als het in elkaar gezet is. Nou Chantal, dat komt goed uit, want volgens mij is het de tijd voor om te gaan kijken naar de clip. Maar laat ik hem vooral niet zelf aankondigen. Laten we het bruidspaar maar even aan het woord laten. Hier is Erik Dikkep met Dansen op je bruiloft. Zag je het niet meer zitten? Ik gaf je al mijn liefde en mijn geld. Maar nu dat jij er weer helemaal bovenop bent, nu zie jij opeens in hem een nieuwe held. Ik zal dansen op je bruiloft. Ik zal mijn tranen zien. Toen je man vroeg wie ik was, zei jij een oude vriend. Ook al is mijn hart gebroken, ik doe net alsof ik lach. Maar ik weet, ik zal je missen aan het begin van elke nacht. Nu sta je daar te lachen met de gasten. En ik chans met je beste vriendin. Maar ook zij kan mijn gebroken hart niet lijmen. Dus dans ik tegen beter weten in. Ik zal dansen op je bruiloft. Zal mijn tranen zien. Toen je man vroeg wie ik was, zei jij een oude vriend. Ook al is mijn hart gebroken, ik doe net alsof ik lach. Maar ik weet, ik zal je missen aan het begin van elke nacht. Maar ik ken je en weet dat jij het niet zal vinden. Ook hij zal voor jou niet de laatste zijn. Maar altijd zal ik aan je blijven denken. Want elke minuut met jou die vond ik fijn. Ik zal dansen op je bruiloft. Zal mijn tranen zien. Toen je man vroeg wie ik was, zei jij een oude vriend. Ook al is mijn hart gebroken, ik doe net alsof ik lach. Maar ik weet, ik zal je missen aan het begin van elke nacht. Maar ik weet, ik zal je missen. Het einde kwam zo onverwacht. Wil je meer informatie? Check dan even mijn hives. erikdikkep.hives.nl. En volgende week zijn we er gewoon weer met een clip die dan klaar zal staan. Tot volgende week. Aan het begin van elke nacht. Ik zal dansen op je bruiloft. Nee, niemand zal mijn tranen zien. Toen je man vroeg wie ik was, zei jij een oude vriend. Zal je missen aan het begin van elke nacht. Maar ik weet, ik zal je missen. Het einde kwam zo onverwacht. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door
benjijeenmodel.nl.